En dat zijn de dansvoorzitters van de Konkelaren. De uren zijn 3 dat de volgende echt speciaal voor ons richting Oost-Gordijn is gekomen. Nerven de Zoutvatten is er in het Gordijnse door een andere mooie vereniging die trots kunt zijn op hun dansmuziekjes. We hebben het dan natuurlijk over de Konkelaren. Ze komen met een juniorendansmuziekjes met veel plezier voor ons optreden en daar zijn we natuurlijk heel dankbaar voor. Dit geeft alleen maar aan dat de samenwerking tussen beide verenigingen prima verloopt. Een buurtemansapplaus voor de Konkelaren, de dansmariekjes van de Konkelaren en jeugdprins Thijs de Tweede.
Een groot applaus voor de dansminuten van de Ronkelaren.